wordt 18. Hey. Hij train. Train. Nou trek weg. En hij 18 niet, ja, trek weg. En dan hebben we goed padden. Nou kom even koffie aan, maar we hebben afgekeerd. Kom je weer de derde keer, papi. We gaan verder stil raken. En dan komen hij koffie, hij snel like. Loop! Tweede keer split. Eerste keer. Hij tel hem op, tel hem op, tel hem op. Van verkeer of ik weer weg weer. Hij tel hem op.